Gas. Dat moet je menen voordat de zinne opkomt. Als het veld nog luid te slommeren onder de klamme tekken van de nacht. Dat weet elke bouwboer. Deze tielt is geen haardzaak op klooi. Maar tussen die rappels, bieten in het noord, looit geregeld een eker gas. Dat verbouwd wordt voor het siert. Het is een gewaaks dat de boer er graag bij heeft wil, van de variatie die de groen nodig heeft en de risicospreiding die het bedrijf omvreegt. Dat zie je het, maar als nog maar de combine testen worden, krijgt dus bij het weet. Dan kan het naar de gasleverancier aan. We zijn hier in Homoet, waar een van onze onderzoekslocaties is en proeflocaties. Met de drones kijken we wat er eigenlijk op ons land hier, op onze proefvelden gebeurt. Wat groeit er, wat staat erop? En dat zijn verschillende momenten per jaar, dus dat je ook een ontwikkeling door het jaar heen kunt volgen. Dat is op de centimeter nauwkeurig, zo precies. En voor ons is dat ook een middel om efficiënter, om beter te kunnen selecteren en beter te kunnen veredelen. Die gasleverancier die zucht 4 vooruit. Voordat een nieuwe gassoort hem zo ontwikkelen heeft dat er op een merk gebracht worden kan, binnen we 15 jaar verder. Wat de boer en de maatschappij dan willen, dat wat hij nou inzien. Ja, vanuit de zuivelindustrie zijn er ook bewegingen die eigenlijk aansturen op meer diversiteit. En dan kan men ook, ik moet hiermee aan de slag of ik kan hiermee aan de slag. En je kunt het ook als kans zien. En dat zien wij ook van, hoe kun je nou iets ontwikkelen waar uiteindelijk iedereen bij gebaat is. Want de kracht ligt vaak ook in de combinatie. En de combinatie of introductie van andere soorten, zoals vlinderbloemigen, klavers zijn er een voorbeeld van, of andere kruiden. En daarmee verbreed je eigenlijk de diversiteit. Verbreed je de diversiteit, maar ook het verschijningsbeeld. Want een klaver heeft natuurlijk een mooi bloempje. En zo zijn er ook andere kruiden die voor voederdoeleinden ook uitermate geschikt zijn. En toch net even iets anders ogen. Die ontwikkeling die is al uiteenzet. De fouragehandel zucht stadig gewoon een verschoning van monotoon raaigas naar een bredere mix van soorten. Dit is BG3, dit is puur Engels raai. En daar gaat dan de discussie een beetje over met landschapspinnen, zeg maar. Maar dan hebben we nog een mengsel BG Albe. Dat is eigenlijk alleen nog maar gas wat daarin zit. Maar dan heb ik mijn veldbeemd met meer soorten gas, zeg maar. Dus er is wel een beetje een beweging gaande van dat boeren er wel naar sjog in elk geval. Theo Mulder neemt hemzelf een grut fan van gas. Maar een brede variatie in gas jouwt de boer zijn keien zonder miel als wanneer er een eenzijdig rantsoen onvult met mais en soja is in uitzoeking. Als bijvoorbeeld de helft maisforst, dan zit er meer van het eiwitrieke, hele donkergroene gas bij voor in maten om dat eiwit te compenseren wat net in de mais zit. Maar uw idee is toch zo volle mogelijk malken uit gas. Want dan krijg je de beste malken in verhouding, kwaliteit.
Maar nog liever als naar het gas zucht Mulder naar wat daaronder zit. De boeim. Daar luidt wat hem onbelangt de Skot verburgen. Een Skot die we de Aroene eeuw stadig gewoon meer vertutte is litten hebben. Daar hebben beide wereldoorlogen een grote rol spelen. Want wat gooien we in de Eerste Wereldoorlog naar elkaar? Fosforbommen. In België vooral. Dat is branderig. En in de Tweede Wereldoorlog werden we een beetje meer ontwikkeld. Toen hebben we nitraatbommen. En er zit stikstof in. Dus na de Tweede Wereldoorlog, toen werd het vrede. Maar toen hebben we wel een enorme industrie in West-Europa van fosfaat en van stikstof, van munitie. En toen ontdekten we eigenlijk of er kali bij NPK, stikstof, fosfaat en kali, ja, dan gaat het toch wel goed groeien. En toen hebben we na de Tweede Wereldoorlog er een protocol gegeven om te onderzoeken dat meer kunstmest meer opbrengst houdt. En dat werkt. Dat werkt. Maar het is net heel efficiënt. Omdat het heel veel energie verbruikt. En het is een zout. En zout had ook een stukje nijwerking in de grond. En er komt ook steeds meer onderzoek dat doordat we vooral nitraat kunstmest gebruiken, dan verliezen we organische stoffen in de grond. En die discussie die komt nog helemaal, want boeren kennen een enorme budgetting hebben in het opbouwen van organische stoffen in de grond. Een zonnegroen heeft een hoog gehalte organische stof. Een mengsel van plantenresten en dong dat door de boeim opname wordt. Want de boeim jouwt net alleen nog energie om flora en fauna, het neemt ook. En kan een belangrijke rol spelen in het herstellen van een zo'n ecosysteem. Sterker nog, gas kan streekrug bijdragen aan het weerombrengen van het broeikaseffect. Een groene plant, gas ook vooral, die haalt CO2 uit de lucht, water uit de bodem. En het is het wonder van de fotosynthese, dat hebben we nog nooit in een laboratorium Nederland gekend. Dan haalt er die CO2 uit de lucht en die lekt er de bodem in. En dat nemen ze in het Engels liquid carbon, vloeibare koolstof. En het is 2 jaar geleden operaat in Parijs. Als we per jaar 0,04% organische stof, en dat is best te doen, dat is geen rocket science, in de groen omheen gaan, lezen we de CO2-vers die we verbranden met z'n allen in fossiele brandstoffen. Dus er kan landbouwgroen een enorme budgetting in gaan. Gas, groene planten, die kunnen die CO2 permanent opslaan in de grond als organische stof, als humus. En dan bloedt het daar. En dat had nou net alleen de voordelen van de koolstof, maar dan kun je minder kunstmest strooien, want hoe meer organische stof, hoe minder kunstmest. Dus als we die bodem vruchtbaarder maken, dan worden we minder afhankelijk van externe input, zeg maar. Het wordt weerbaarder, je krijgt een weerbaarder systeem. Zij is een goede behandeling van de boeim meestal zo belangrijk, misschien zelfs wichtiger, als het ziekje naar de modernste, beste gassoorten. Als je goed op de boeim past, neemt het gehalte organische stof toe en blijft gas maar groeien. En al ben je een moderne veehouder, dan kan stokoud gasloon toch nog poer best voldwan. Nou, dit land is mijn paken, die is hier kwam te wijnen in 1934. En sindsdien is dat land nooit voor elkaar best. Dit is heel oud gasland. Maar ja, dat groeit altijd van lieve vader naar wij. Gas, dat kent heel lang bij, dus ja. We hebben nog ongeveer 50 hectare nog. Echt oud, heel oud land, zeg maar. Hoe oud kan gas worden dan? Dan valt mij houdt het nooit weer op. Ik denk dat het gewoon, als het één keer in balans is, dan bloedt het gewoon terug in. Ja, het gaat altijd maar terug. Ja. Dit is het. Zat het is nou. Het is stabiel. Ik bedoel, dat is belangrijk. Maar dan has het ook de wortels zitten volle diepen, dus als het droog is, dan brengt het meer op. Als het wierd is, kan het meer haar. Ja, dus in principe is het net de bedoeling om lang te scoren. Nou, dan zeg je de veredeling van de gas. Ja, dit is hartstikke mooi Engels raar. Ik bedoel, met dat wij komt weet ik niet, maar dat is er altijd nog. Ik bedoel, ja, dan kan je helemaal niks aan. Hè? Dus mensen denken altijd dat we er altijd mee bezig zijn, maar dat is natuurlijk net zo. Maar die lezen van die staan dus op echt antiek.
Ja, dit is gewoon antiek gas, ja. Ja. Die opbouw van organische stof in Siloam, dat is ook voor de bouwboer een belangrijke reden om gas hier te verbouwen. Nou zo, in wezen, gas wordt op deze manier komt dat grien van het licht, met de mooie halm erop, mooi gas erin. En als je dit laat nou 5 dagen en als je dit nou rossen, dan heb je hier het gas zit. Dat halen wij er nou aan. Nou ja, ik ben van oorsprong altijd al een gasheatbouwer geweest. Vooral omdat het van mij vond ik het altijd een hele goede voorvrucht voor de appels. Het lang al 2 jaar in rust. Ja, we kennen wel zien, we verhakselen het gasheat. Dus er komt eigenlijk een heel soort organische stof weer om. En dat is eigenlijk heel goed voor de grond. Dat vertat. Daar komen de mineralen weer van vrij en ik vind dat eigenlijk een prachtige combinatie van hoe een bouwboer met zijn grond omgaat. Als je het hebt over organische stof, doorsemus en biodiversiteit, dan heb je het leven net over Engels raaigas. Het raaigas wordt zien als de gassoort die dus grijden verloren heeft in wat we tegenwoordig cynisch de groene woestijn nemen. Er liggen hier totaal andere grassoorten dan ik op dit moment ben gewend in de weilanden? Ja en nee. Maar wat hier nou direct voor ligt, dat zijn de zogeheten zachtbladige rietzwenken. En waar 80% grofweg van het huidige grasland toch uit Engels raaigras bestaat, werken wij ook veel met het zachtbladig rietzwenk. Nou, van oorsprong was dat hard. En tientallen jaren van veredeling is het blad van die rietzwenk zachter gemaakt. Daarmee is ook de voederwaarde en de verteerbaarheid beter geworden. Als je het raaigras bekijkt, die doet met name het in de bovenste 30 centimeter. Nou, hier zie je nog wat haarwortels lopen en daar houdt het wel op. Maar als je nou bijvoorbeeld een rietzwenk hebt, die kan tot een meter diep, makkelijk, dieper dan een meter gaan. Ja, ook deze zuilen laten dat wel zien. Die zijn er in het begin dit jaar ingekomen. Die doen veel dieper in de grond. Nou, dat is ook, wat wil je met je gras, wat wil je met je grasland? Door die diepe beworteling kan hij bijvoorbeeld beter tegen droogte, maar ook beter tegen periodes dat er juist water op het land staat. Want het heeft heel veel voordelen in opbrengst, maar ook door die beworteling, waardoor die ook erg efficiënt is met hetgeen wat je er aan bemesting, aan mineralen opbrengt. Gas met langere wortels is goed voor de leefbaarheid in de boeien. Maar hoe zit het erboven?
Die insecten, dat is een verhaal apart. Misschien binnen zij wel de beste indicatoren van biodiversiteit. Het massaal uitsterven van insecten, daar zouden we ons grote zorgen om uitje maken. Dit is dus waar we onderzoek naar doen. Dit is Bombus muscorum, de mosselhommel. De naam zegt eigenlijk in het Nederlands niet echt goed wat hij doet. Het is ook een hommel die helemaal gespecialiseerd is op graslanden, bloemrijke graslanden, open gebieden. En wat maakt het hem bijzonder? Nou ja, wat hem allereerst bijzonder maakt is dat hij in Nederland op dit moment vreselijk zeldzaam is. En we weten eigenlijk nog heel weinig van de levenswijze. En daarom is het een hele boeiende soort om te onderzoeken. Maar je hebt ook nog de hele algemene akkerhommel, die is ook deze kleur. Dus voordat je zoiets opschrijft, moet je wel even zeker weten dat het een mosselhommel is. En dat is het. Dus bijna niet uit te leggen, maar akkerhommels zien er toch net iets anders uit. Wat we natuurlijk weten willen is, hoe kunnen we... Zo'n hommel zei iets over de orenbiodiversiteit. Overal in Friesland gaat het min met de grijdenvogels. En wat we nou denken is, we weten een hele protte. Maar het schakeltje van hoe belangrijk zijn die insecten nou in relatie tot die grijdenvogels. En dat kan die hommel dus misschien wel een tipje van de sluier oplichten. Dus dat is wat we hopen werd naar dat gaat. Wat zou die hommel over de rest van de insecten verraadt? Dat het klopt, dat de biodiversiteit nog intact is, voor zover we weten wat intact is. Maar dit lijkt nog, die mosselhommel wijst aan dat dit nog lijkt op de vroegere rijkdom in de halfnatuurlijke of minder extensieve graslanden die Friesland rijk was. Op modern grijdeloon komt steeds net met in. Nee, absoluut niet. Dit dier is afhankelijk van voortdurend moet hij nectar aanbod hebben, bloemenrijkdom. Ik weet de Nederlandse naam niet, maar Bombus rupestris, dat is een steenhommels heb je. Dat zijn zwarte hommels met een rode beharing aan de achterlijfspunt. Die kun je hier heel mooi zien. Dit is waarschijnlijk een koningin, hij is enorm groot. Zie je weer die klaver, hè? Zie je hoe belangrijk die is. En klaver is inderdaad een soort die we zowel in de landbouw als in het natuurbeheer heel makkelijk en goed kunnen toepassen. Waardoor je dus bloembezoekers heel makkelijk kunt helpen. Ja, wij denken dat er bijna de helft van de soorten al fort is. Echt uitstoorn fort. We zijn nu zelfs op het stuit bezig in West-Europa met de herintroductieprojecten van hommels in Engeland. Safir is het eigenlijk al. Want die hommels die zijn heel wichtig voor zo'n landschap met groen en bloemen. En we weten net precies wat er gebeuren zal als zo'n hommel uitsterft. Misschien dat dan ook bepaalde planten uitsterven zullen. Insecten vormen een cruciale schakel tussen de planten en natuurlijk de orenbeesten. En ik als functie nog dat ze bestouwen planten. En er is ook een duidelijke link met grijdenvogels. Jonge grijdenvogels, die skriezenpiekjes, die maken hele proteïten. Hij heeft een mij dan wierms vinden ergens hier verderop, maar dat die liedjes in monocultuur gasland rennen, werd alleen nog maar het proteïneriek Italiaans of Engels rijgas dichtje met kan gewoon vol proteïne shit te groeien. Ja, daar is geen ruimte voor bloemen en dus ook geen ruimte voor insecten en dus ook geen ruimte voor een liedje skries om tussen terug te rennen. En ik denk dat we mij dus al toch vooral het grijdenvogellandschap, werd dus ik die hommels en die wilde bijen en die zweefvliegen en alles wat daar maar in zoomt bij jet. Ik denk dat het waard is om te behouden. Dus ik denk dat biodiversiteit, als we de puzzelstukjes kennen en de ecologie van elke soort, en we kennen die uitgangssituaties die ze nodig gaan creëren, maatje, wij gaan dit allemaal maken, dan kunnen wij hele leuke dingen doen. Dan kunnen we hoeven net alleen maar molken te produceren, maar ook biodiversiteit. En dat willen mensen zien.
Dat willen mensen beleven. En ik heb ik ben en ik wil dat mijn band dat nog zien maaien. Nou, wat we hier hebben is onze rode klaverproef. Waar we verschillende rode klavers met elkaar vergelijken. In opbrengst, in kwaliteit enzovoort. Ik als leek kan me moeilijk voorstellen dat een boer straks allemaal voor dit soort velden heeft. Nou, hier zo staat klaver als monocultuur. Hè. Deze plotjes is alleen rode klaver. Nou ja, klavers en grassen hebben als groot voordeel dat ze goed samengaan. Hè. Die houden wel van elkaar. Dus je kunt daar mooie mengsels van maken. En wat we hier dus verder hebben is ook een proef, een biodivers proef. Waar wat andere soorten bij elkaar zitten dan dat we misschien in een regel gewend zijn. Wat we hierbij hebben, dat is smalle weegbree bijvoorbeeld. Dit is de chigorij. Nou ja, er zitten nog wat meer dingen bij elkaar en die hebben elk ook weer hun voordeel wat ze in een mengsel als voederkruid eigenlijk zouden kunnen brengen. En ja, blijft in ontwikkeling en dat houdt het ook levend. Ja. Het is al een levend product, maar wat je er allemaal mee kunt en hoe het werkt. Het is complex. Een combinatie van eiwitrijk raaigas met orensoorten, dat lijkt het paard van de toekomst te wezen. Een groter verschaat in gassoorten helpt de boom, helpt de biodiversiteit, maar ook de beurs van de boer. Hij maakt het met minder kosten een beter product. Het ligt in de oors, hè? Ja. Maar ik verneem, ja, die kei die wijst ook rieselijker op je. Ze maait het wel graag. Ja, Hè? apart hè? Ja. Ja, want als dit zou josten, dan hier staat eigenlijk net in gezegd verwachten, maar... Ik zie je naar een balans van het hele bedrijf. En ook dus meer mineralen daarvoor kennen aan die kei. Gewoon een zonder variatie, zonder rantsoen. En dan is het nog heel nieuwsgierig de malken die er uiteindelijk weer uitkomt van hoe zit dat in elkaar? Ja, Richting goede vetten en ja, heel dat kwalitatief dan ook beter. Hè? Ja. Het begint met bewustwording. Hè? En uw verhaal kost geen geld, dat levert geld op. Want we willen vooral minder kunstmest, beter broeken, zeg maar, in die bodem van die ontwerp zetten. Maar dit mag nog ook gewoon komen. Ja. Als je hier ziet al die kruimelstructuur, en die grond die wordt krommelig. En dat is een hele goede zaak. En dit is krommelig. In de bovenlaag. Ja. Ja. Als je dan maar zien hoeveel weerman hier, of hoeveel wortels dat hier al niet zitten. He? En als je krommelige grond hebt, dan haast ik dat er lucht in zit. En waar lucht zit, daar zit stikstof. En dus doe maar dat systeem eronder maar van die ontwerp zetten. En dan behaast volle meer de voedingsstoffen die erin zitten. Voor het schrikbeeld hoeven we net zo diep de skiën te zien. Amerika, hier in 30. Het enthousiasme over moderne landbouw giet zo ver dat ze tochten dat afwisseling van gewaaks net meer nodig weer. En er op grote schaal feesten te diep ploegen waard. Binnen de kwaste keren verdroegen de groen en rekken de bopperste laag vol slijm vernield, met dramatische gevolgen. Stofstormen, complete verrenovering van het landschap en steden als Oklahoma die het vol slijm onleefbaar waren. Het ontlok aan president Roosevelt de uitspraak: "A nation that destroys its soil, destroys itself." Je kan ik zeggen, een volk zal wezen, zodat zijn boeien is. We houden 20 miljard uit om medicijn in Nederland. 20 miljard. En we houden aan de kassa 30 miljard aan eten.
Nou, dan denk ik of we die boeren wat beter belenen, dat die de allerbeste kwaliteit melken en eten voor ons produceren kunnen, dat dit naar beneden kan. En dan maar eigenlijk die lifelines, zeg maar, die levenslijnen, met de groen herstellen. Probeer je de beste grienders, het beste gas, het beste melken te maken. En daar ben ik ervan overtuigd, dan kan dit naar beneden. Dus als we dat herstellen gaan, dan is het win-win. Is het mogelijk dat er een totaal nieuw gewas kan worden ontwikkeld wat gras overbodig maakt in de toekomst? Ja, dat is mogelijk. Maar we weten nu dat als voedermiddel heeft gras heel veel goede aspecten. Wat het interessant maakt om gras te verbouwen. Als voedermiddel voor grazers, voor de koe. En ja, die voordelen die dat heeft, dat het volledig voorbij gestreefd zou worden door een ander gewas. Die indicatie heb ik op dit moment niet. En wat is er nou mooier dan dat te combineren, landbouw en natuur, is het in feite wel een onderscheid. We zijn altijd natuurwest, we zijn nog steeds natuur. Alleen de meesten kunnen het landschap blijkbaar, dat show ik al wel om je zin, kunnen het heel bot naar hun hoorn zetten, maar welke kant gaan we op? En ik denk dat we op dit stuit op een kantelpunt zitten, waar toch we gaan een keuze, we gaan kaart. En wat is de prijs die we willen betalen voor de achteruitgang van de biodiversiteit en de hele discussie over landschapspijn is natuurlijk prangend op het moment. Hoe ver willen we gaan in voordat we denken van het is te laat. Kijk, en als heel veel dingen uitsterven, op een gegeven moment krijg je het ook niet meer terug. Hè? Je wil ook dat onze kinderen en hun kinderen willen toch ook nog door het Friese land lopen en het geluid van gruttels horen en van tuurluurs en van kiewieten. En ik wil dan het gezoem horen van de grassommels en de mossommels. Ik denk dat we daar met z'n allen blij van worden. En blije mensen zijn gezonde mensen.